Ik weet niet van wie het deze was of daar. Ja, Jade en Lotus hebben dezelfde. Moet jij ook iets opgezet? Ja, moet je even een klappertje. Iets even opklappen of zo. Lotus, Katnaus is. Dat ding gaat dus niet uit zichzelf uit. Dat is minder. Dus je moet twee keer op de knop duwen en dan Oh, zo bedoel je. Nee, want deze heb ik hier net neergelegd. Ja, dan is die van Lotus. Waarom pak jij Dino ook niet even erbij dan? Ja, volgens mij is die ook bijna leeg. Ja, dan maak je hem even helemaal leeg en dan kan je hem nog even live voor je in bed gaan halen. Hij is een boer! Ik wou net zeggen, dan liet hij een boer. Oh, yes! Doe maar een boertje laten zien, Tino. Oh. Maar ik weet niet of hij alleen het geluid is of dat hij dan nog wel rijdt. Misschien moet er nog batterij onder in de scooter. Ik weet niet. Goed zo! Goed kruisje hoor! Wat deed hij dan? Ik deed zelf opstaan. Ja, hij kan er zelf op staan. Het zijn echt vette dingen, die dinosaurussen.